dat je de weg ook veel nog eens gekeken van je. Wat over jou gedaan, maar in de wens is het die echt te doen is, dat zijn de vlaggen van de partij. Och, dan kijk hier allemaal! De Schwarz verkleide Sinterklaas van geleerd! Oh, wat een fantastisch mensen, gevolg natuurlijk, hè! Ja, En ik denk dat de burgemeester blij is dat er geen actiebeurten zijn. dat weet ze nooit, hè? Nee? Dat weet ze nooit. Maar wacht, ik moet eerst mijn tekst afmaken, maar ik moet ook nog vragen. Morgen heb je er ook zin in de komende vastenavond? En hoe horen ze de mensen? Ja. En als je het doen is, dan zitten we erbij. Doe, zo. Dus je was een goeie netje zelf. Ja, ik hoop het wel. Ja, toch wel wat, ja. Ik vind hier zit hij ook wel een beetje ingeburgerd. Dus ik neem aan, hier op zin in een feestje. Zet de veren in. Kijk, gaan we dat doen. Mooi. Is hij de honderstaan? Ik ben de Hanehof. Is de Hanehof, ja? Is dat hij de Hanehof? De honderstaan. Du willst mich doch nicht sagen, dass doch der Führer der Jan Gesma, ja? Ja, dat weet ze hier nooit verdient. Ja, ich sag, ich komm, wir hängen noch immer. Ja. Bin ich ganz verkehrt reingekommen? Ich wohl nicht. Ja, meine Pass sagt, du hast einen Brief für uns selber noch einen Mai, den musst du ja bringen, aber ja, ich wohl nicht kommen noch gelernt. Niet? Niet Schon Werkstatt. Was schon wäre Stadt? Schon nicht. Nee, ich konnte noch ja nicht noch gelernt kommen, ich habe noch nicht alle Spöte gehabt. Oh, nee, ja. Dan moet ze nog wel voor een video. Ja, hör ich Ik zou jetzt. niet dragen Rotkaart gebeuren. Hey, für den Chef von der Mai mit der Größe von der Mama. Och, danke. Und ich trinke Kaffee. Oh ja. Laat ze dat maar niet hebben. Kann ich mich hinsetzen? Ja, zet ik toch even. Nein, ja, Mooi, nee. echt werkelijk. Ik Hat je eentje kosten, maar ja, dat zie ik. Nein, ja. Kann ich mir voran setzen, wo ich will? Ja. Ja, das sagt nicht auf. Ja. Danke. Mooi. Ja. Luister neer daar. De man heeft ook dat brief geschreven. Hallo, zelf van mij. Hier je schoonmoeder. Met de vragen waar jij geen tijd meer voor had. Oh, Rek. Wanneer gaan jullie met mij naar de Stronken in Beek voor de lekke tube van de rollator en voor mijn elastische steunkousen? Het wordt tijd, want ik kom de poet nog gaar niet meer uit. Ik heb nog de ju een ludder gereden in mijn beste panty. Ik ging die altijd halen bij de V&D. Waar moet ik die prangelen nu halen? Nou, geef Sitter den Gelijn een flinke knuivel van mij. En voor Schra de burgemeester in aai over het kupje. Dat is toch wel lief. Je schoonmoeder. Ach, de man. Ja, dat is toch die eerste gek met Chubb. Daar zijn de jongens van het Raaf. Jongens van het Raaf, dat zijn toch die jongens van de prins, hè, de Raaf? Jongen. Daar zijn de jongens van het Raaf. Ja, adjudanten, man. Adjudanten. Want als ze adjudant wordt, dan let ze op de prins. Zo is dat. Beste adjudant, man, beste op de prins. Ja, dat is het niet. Staat de höchste Schloss, nee, dat is ganze kind. Dit is aan de kant.
it was wrong. I laughed and you laughed. Als de over grote nummer 4, het geitje dat het was. Het was in het team. Want een lucht ziet ze dan in gans gewend gezet. Zo is